Dit is het Erfgoedjournaal Haarlemmermeer. Hi allemaal, welkom bij de 4e aflevering van seizoen 2 van Erfgoedjournaal Haarlemmermeer. Wat ga je allemaal zien? Het oogstfeest Plesmanhoek in Hoofddorp werd druk bezocht. Aandacht voor de antieke stoombrandspuit bij Stoomgemaal Halfweg. En de Klaverman bezoekt vrijwilliger Erno Kilian in Aalsmeerderbrug. Maar nu eerst het Historisch Museum. Benjamin en Chiara ontdekken daar heel bijzondere voorwerpen. Voorwerpen van vroeger voor mensen van nu. Hier in het Historisch Museum kun je de fascinerende geschiedenis van de polder ontdekken. Bewonder oude voorwerpen en leer hoe de polder door de jaren heen is veranderd, van drassig land tot bloeiend landbouwgebied. In de tijdelijke tentoonstelling Voorwerpen uit de plooien van de tijd kan je bijzondere objecten zien die langzaam uit ons collectieve geheugen verdwijnen. Het museum wordt goed bezocht door kinderen. Ik sta hier met Marga, educatiedeskundige van het museum. Zou je ons kort kunnen vertellen wat voor tentoonstelling dit is? Deze tentoonstelling gaat over attributen die heel oud zijn en die gebruikt werden vroeger door iedereen eigenlijk die hier in Nederland woonde. En wat is dan de bedoeling van de tentoonstelling? Nou, dat we gaan vragen aan de mensen die het gaan bezoeken of ze weten wat voor attribuut het is. Of ze weten waar het voor gebruikt werd. Hoe zorg jij er dan voor dat de kinderen wat leren tijdens hun bezoek of wat mee naar huis nemen? Door het ze te vertellen en door ze het te laten zien. En dat is, vind ik toch wel een van de belangrijkste aspecten wat betreft het leren van kinderen. Wat ze opnemen en begrijpen dat vroeger alles anders was dan nu. Nou, dat het in de toekomst misschien ook nog wel weer heel anders gaat worden. Dat het niet altijd blijft zoals het nu is. Ja, mooi. Ik sta hier vandaag met Boy en Boy is hier om de tentoonstelling te gaan ontdekken. Boy, jij zei net dat je deze het mooist vond, toch? Ja. Waarom? Mijn lievelingskleur is rood. En ik weet niet wat dit is. Ik denk het te weten. Ja? Ik denk een hamer, een soort van hamer. Kijk, van als je hem zo hamer? vasthoudt, dan kan je zo slaan. Ja, dat is waar. Misschien Dat is het denk wel een hamer. Hij is wel hard. Ja. Ik kan er wel hard mee slaan. Of het is een deegroller, want het is wel daar schuin. En wat is dit dan? Waarom is dit er? Die kan je erin en eruit. Ik denk dat je hem daar kan vasthouden en dan zo rollen. Ja, precies. Als het een deegroller is. Ja, nee, dat denk ik ook. En Jesslyn zei net dat ze deze heel mooi vond. Wat denk je dat dit is? Een bel. Een bel? En wat zou jij ermee doen? Weet je niet. Bellen. Alleen bellen. Als je er alles mee zou kunnen doen wat je wil. Vliegen. Vliegen? Ja hè? Quinty, wij zagen net in een andere zaal een voorwerp waarvan niemand weet wat het is. Heb jij een idee wat het zou kunnen zijn? Ik denk dat je bij die glazen dingetjes, dat je daar water in kan doen. En dan gaat het door de buisjes er doorheen lopen. En dan kan je het kraantje openzetten en dan komt er water uit. Ja, dus eigenlijk een soort grote kraan. Ja. Ja? Zal ik hem even erop zetten? Ja, probeer eens. Raad en win. Beschrijf de namen en functies van de voorwerpen. Heb je het goed, dan win je een prijs. Ga dus snel naar het Historisch Museum in Hoofddorp en misschien win jij wel een rondleiding ter waarde van €50 en gratis toegang voor 6 personen. De tentoonstelling Voorwerpen uit de plooien van de tijd loopt nog tot 1 september. En dan nu, de Klaverman. Die zet iedere aflevering een erfgoedvrijwilliger in het zonnetje en dat is dit keer Erno Kilian van Crash 4045. Ja, dat prachtige erfgoed van ons in Haarlemmermeer, dat kan niet vooruit zonder vrijwilligers, dames en heren. Zonder vrijwilligers heeft het erfgoed geen toekomst. En daarom is het ook zo belangrijk
dat we in iedere uitzending van het Erfgoedjournaal een bijzondere erfgoedvrijwilliger in het zonnetje zetten en het klavertje 4 overhandigen. En vandaag zijn we in Aalsmeerderbrug en naast mij staat Erno. Erno, welkom. Jij bent conservator in het Crash 4045 Museum. Jazeker. Ja. En wat doet de conservator? De conservator die zorgt dat bij binnenkomst de zaken goed geregeld worden. Dus als mensen wat spullen brengen, dan kijken we waar het terecht gaat komen in de opstelling of in het archief of ergens anders. Mag ik vragen, wat is jouw favoriete onderdeel van de collectie? Het favoriete onderdeel, dat is ongetwijfeld de D21, het wrak van de D21 die we hebben staan. En die is opgegraven ook uit de modder. En ja, waar op het ogenblik een replica het luchtruim kiest. Fantastisch, Erno. En ik heb begrepen dat jullie hier ook met een heel goed op elkaar ingespeeld team werken. Zeker. En dat team dat bestaat uit veel vrijwilligers. Maar we hebben een vaste kern die hier alle zaken regelen. En heel erg sterk op elkaar ingespeeld zijn. En van elkaar ook alles weten. Helemaal goed. Als dank voor al jouw inzet in ziel en zaligheid. Niet alleen die van jou, maar ook van je teamgenoten. Ga ik jou het klavertje 4 overhandigen. Handgemaakt door Ineke Kamman in Hoofddorp. En hier heb ik hem. Voel me zeer vereerd. Kijk eens. Dank u wel. Neem hem aan. En wees er zuinig op. Zullen we doen. Heeft u vrije tijd en bent u op zoek naar een zinvolle invulling daarvan? Word dan ook erfgoedvrijwilliger. Er is plek voor iedereen bij een van de Forte Musea of Gmalen. Stuur gewoon een mailtje naar erfgoedjournaal@meerdok.nl en wij zorgen dat het goed komt. Tot ziens. In het recreatiegebied Plesmanhoek vond in augustus een groot oogstfeest plaats. Wij gingen er langs op zoek naar de historische betekenissen van voor Haarlemmermeer. Op 13 augustus vond in recreatiegebied Plesmanhoek in Sparenwoudepark het oogstfest plaats. Georganiseerd door de restauratiegroep Meerhistorie en de boeren van de Plesmanhoek samen met het recreatieschap Sparenwoude. Heel gezellig, gewoon eigenlijk hoe de boeren werken. En ik vind het wel belangrijk dat mijn kind ook ziet hoe het daarin gaat. Leuke spelletjes, mooie producten, streekproducten. Nou, helemaal goed. Gewoon de gezelligheid en even kijken wat er allemaal is. Wij doen vaker van dit soort dingen. Nou, het is hartstikke leuk, het is lekker relaxed. Leuke kinderen, leuke mensen, goed eten. En allemaal die oude dingen wat ons aanspreekt. Het is historie. Ja. Op het oogstfest Plesmanhoek waren de goed onderhouden antieke landbouwmachines goed vertegenwoordigd. De vrijwilligers van de polderschuur in Vijfhuizen verzorgen het onderhoud van de machines. Goeiedag, mijn naam is Jeroen, vrijwilliger polderschuur. Onderdeel van Meerhistorie de Krukiers. Ik ben daar ook coördinator. In de polderschuur daar doen wij het restaureren, het onderhouden en het repareren van landbouwmachines van voor 1970, gerelateerd aan de Haarlemmermeer. Daar geven wij een aantal demonstraties mee om de mensen te kunnen laten zien hoe het er vroeger aan toe ging. We zien hier achter mij een Combine M80 staan. Die komt uit 1963. Die doet dus het dorsen van het tarwe en gerst van het land af. Aantal bunders die ze daar vroeger op een dag mee deden, dat durf ik niet te zeggen. Maar dat was van 's morgens tot 's avonds laat, als het zonnetje scheen. Dan waren ze daarmee aan het combinen. Een van de agrariërs die het oogstfest heeft helpen organiseren is Flip Blom. Nou, mijn naam is Flip Blom, ik ben akkerbouwer. Ik heb een boerderij hier iets verderop. Maar toen is mijn grootvader ook naar deze boerderij, waar nu de Plesmanhoek is gevormd. Die heeft hier dus ook geboerd. Dus we hebben historische banden vanaf 1906 met de Haarlemmermeer. De Haarlemmermeer is van oorsprong was 18.000 hectare groot, dat is hij natuurlijk nog steeds. Alleen qua landbouw hebben we denk ik nu een derde, een 6.000 hectare over. De rest is opgegaan aan Schiphol, aan wegen, nou, noem maar op. Dit oogstfeest hebben we georganiseerd
Om eigenlijk aan de niet-agrarische mensen, maar ook de agrarische mensen die wel geïnteresseerd zijn, te laten zien hoe het vroeger ging. Dus wij doen het eigenlijk om het publiek uit te leggen van, joh, zo ging het. Oude ambachten. Toen het Haarlemmermeer was drooggevallen in 1852 kwamen er boeren uit Noord- en Zuid-Holland, Friesland en Noord-Brabant op het nieuwe vruchtbare land af. De Haarlemmermeerpolder bestaat voornamelijk uit oude zeeklei met hier en daar stroken laagveen. Zeeklei is erg vruchtbaar en kalkrijk. De polder werd een belangrijk landbouwgebied met de verbouw van voornamelijk tarwe, suikerbieten, peulvruchten, oliezaden en voedergewassen. Grote landbouwbedrijven bepaalden het beeld, soms van wel 100 hectare. De tuinbouw in het noordwesten en noordoosten richtte zich op groenten. Die langs de oost- en westgrenzen richtten zich op bloemen en bloembollen. Met dit alles samen was Haarlemmermeer destijds misschien wel het belangrijkste landbouwgebied van Nederland. Veeteelt was er trouwens ook. Varkens, geiten en niet te vergeten paarden. Er is toekomst voor boeren in de Haarlemmermeer, zij het op beperkte schaal. Het aantal boeren zal toch afnemen door de bedrijfsvergroting die we toch eigenlijk door zien gaan. En er zal meer specialisme zijn van bepaalde teelten en de afzet van bepaalde producten naar de consument toe. Dat de landbouw in Haarlemmermeer nog steeds in ontwikkeling is duidelijk. Tradities en ambacht hebben in de agrarische sector plaatsgemaakt voor bedrijfsresultaten en efficiëntie. Hoe de toekomst van de lokale landbouw eruit ziet, is ongewis. Een oogstfest waar oude ambachten en tradities worden getoond en doorgegeven aan mensen van nu, is dan een zaadje met erfgoed dat hopelijk in de toekomst tot bloei zal komen. Op 23 augustus is het weer zover. De jaarlijkse Red Bull Express rit staat op de agenda. Deze rit met tientallen originele, geallieerde voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog is een eerbetoon aan de helden van de logistieke operatie Red Bull Express tussen 25 augustus en 16 november 1944. De meeste chauffeurs op de Red Bull Express trucks waren Afro-Amerikaanse soldaten. Samen vervoerden ze in 82 dagen tot wel 500.000 ton aan goederen. Kijk voor informatie over en de route van de Red Bull Express rit 2023 op de website van organisator Crash 4045. Zaterdag 9 en zondag 10 september zijn dit jaar de Open Monumentendagen. Dan zijn extra veel erfgoedlocaties open en soms zijn er ook speciale activiteiten. Het thema van de Monumentendagen is dit keer levend erfgoed. Daarmee wordt bedoeld alle culturele gebruiken, tradities en ambachtelijke vaardigheden die in de maatschappij aanwezig zijn. Bijvoorbeeld traditionele beroepen, zoals molenaar, stoker of smid. Dat levende erfgoed zet monumenten in bloei en brengt het verleden in beweging. Beleef het mee dit jaar en plan je bezoek. Op zondag 10 september kun je zien hoe in de tweede helft van de 19e eeuw een brand werd geblust. Dat deden ze toen met een stoombrandspuit. Een brandweerwagen met een stoommachine erin. Dat was toen het nieuwste van het nieuwste. Het prachtige antieke geval is op 10 september te bewonderen bij Museum Stoomgemaal Halfweg. En het blijft niet bij kijken, want deze oude dame is nog in heel goede conditie en zal ter plaatse menig brandje blussen. Een superleuk evenement voor kleine en grotere spuitgasten. Tot ziens in Halfweg. En tot zover weer. Fijn dat je erbij was. Over 2 maanden het volgende Erfgoedjournaal en hopelijk kijk jij dan ook weer. Wil je nou niets missen rondom Haarlemmermeers erfgoed? Abonneer je dan op dit kanaal. Tot de volgende keer.